Op het dag dat Plus Supermarkten bekendmaken dat hun omzet met 5,9% stegen is, Ieper in Veenwouden de 259ste Plus, de vierde in Friesland. Dit is een prachtig mooi gevoel. Het is grandioos. Ik denk dat we hier een machtige winkeldeel zetten. En het Plus dit nou naar buiten brengt, is echt geweldig. Alles is eruit gaan. We hebben een hele hoge indeling, een hele hoge routing. Nieuwe vlier erin, nieuw plafond erin. Alles in een LED-verlichting. We gaan warmte terugwininstallaties erin. Dat we energiezuinig, super energiezuinig. En we hopen op termijn nog zonnepanelen erop te zetten. Dat we eigenlijk self-supporting worden kunnen. Is het zo dat bij de indeling van een supermarkt daar een visie achter zit? Ze denken oerroelen nou. Het lijkt als binnenstaps is het van goh, het is al eens makkelijk. Nee, maar het is een heel gepas. En de eetmomenten, dat zijn we aanschaandeweg de winkel zien. Van we beginnen met het ontbijt, de grinten, het eten. En dan gaan we langzaam door het hele traject heen. En aan het einde dan de borrel. En dan is de dag weer afsluiten. Het briljante concept is rustig op elkaar zo aankomen. Het is al je draait. Je moet kunnen zien van we gaan nu zaterdag de winkel. Plus we graag al een briljant qua uitstraling. Het is al je verantwoord. En daar staan ze voor. En het is gewoon een dieper assortiment en mooie sfeervol opbouw. Daar gaan ze voor. Plus wat we hier zeggen, de voordeelstrijd dat dit is een briljant concept er heel bot uitspringen. Zodat we dat het Zetoersen gevoel nog wel een beetje hebben. Want de directeur van Zetoersen zit nog bij Plus onder roer. En het zie je wel weer een beetje waarom. Het actiegeweld is er nog steeds. Plus het nog standaard bij briljant als de computers in het vak genereert. Zodat je een fles wien kan scannen. Jouw nog wat versmaakt is, bij wat voor gerechten je kan gebruiken, wat verloren het waar komt enzovoort. Want zoals je kent, zien, beste wijnsupermarkt bij won. Nou, dat kan alleen maar door goed advies. Nou, een computer weet alles, dus dan is er eigenlijk voor maast dat jongens een goed wijnadvies in huis aanwezig. Dat is zo mooi wijs dat als de wijnafdeling echt een groot speerpunt wordt en een waardeerd speerpunt wordt van de Plus Supermarkt in Veenwouden. Had het je hem heel veel moeite kosten om een goede supermarktfamilie te vinden, dat je hem echt gelukkig bij vielen? Dat had dus een hele grote moeite kosten, ja. Dus wij zijn een gelukkig eigenaar van het onroerend goed, dus we hebben de vrijheid om te doen waar we wonen. Maar goed, wat is een goede supermarkt die bij Veenwouden en omstreken past? Daar hebben we heel lang naar op ziek geweest en uiteindelijk hebben we gekozen voor Plus. We hebben voor Plus gekozen omdat wij het gevoel hadden dat Plus het tekst C1000 in sommige dingen even hard. Wij kunnen dus nog wat onderscheiden ten opzichte van de concurrentie om je zinnen. Dus we hopen dat dat goed uitpakt. Ben de reacties dat nota? De reacties zijn dusdanig overweldigend dat wij eigenlijk gewoon overroeld zijn. Mensen zijn al hartstikke positief. Eigenlijk al vanaf dag 1 dat wij bekend waren, maakten dat we Plus waren, nou iedereen enthousiast.